moeten we nou maar de Wolf afzitten of net? Hoe zit het nou met die nieuwe partij op links? Ik afzitten. En als het dan toch over afzitten gaat, hoe komt het nou met de asielwet? De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Zij is directeur van Toomba, zit al zo'n 2016 namens de PvdA in Ljouweterie, maar shot niet in gewerking met GroenLinks. Mirka Antolovic. De volgende stelling. De mat een nieuwe partij komen op links. Ja of nee? Nee. Krachtig. Zij is antropoloog, journalist en jager bij Omroep Friesland op Nijs. Uw eigen vrouwelijke Pieter Storms, Johanna Brinkman. Maar de asielwet van minister Faber komt het wel goed. Nee. Hij wie de rietslid in het Amsterdamse Bos en Lommer en maakt het hem nou zwaar gaan oer de Wolf. Dat doet er als fractievoorzitter van de VVD West-Stellingwerf, Richard Bos. Ik voor jou de volgende stelling. De Wolf wil ik alleen nog maar zien in sprookjes. Ja. Dit binnen mijn gasten en dit wie de Aroene Frieske Wieken. Een lied-sneergebied dat benam hoe het eerste en wat eerste van uw provincie loopt, zorgt het voor een sniertekken van op grondplakken 10 tot 24 centimeter. Dit mis op de sneldieken bij Pijhem en Wiedmarsum. En ik pech voor deze automobilist in Ier. Er komen verschillende camera's te hingen bij Baaskwallen de Diamant in Aarding in Smellingeloon. Baaskwallen had een man last van vernieling door een groep jongeren. We hadden juist meermalen vragen van jongens, verniel nog niks. Je mij oerel omheen, je mij, dat mij al leert, dat hindert helemaal niks. Maar verniel nog even niks. Een 54-jarige Ljouwerter wordt vertochten van het verdrinken van zijn boerman, Vlien Ier, in een wetterboppe Ljouwert. Hem met een voorwerp op het hoofd te slaan en hem vervolgens het water in te trekken. Hem onder water te houden, waardoor Jurjen Koopmans is verdronken. Meer dan 50 skiepdeer in 24 uur tijd. Na alle gedachten had de Wolf door het huttaslijn in de grijden van de Tjongenvallei bij Neuwanne. Ja, ik zal even die pakken. Ik zet die in, bijvoorbeeld die onverhaal. Met in de hals bieden. En heel laag de poort hadden even koud. Ja. Oh, sorry. Ja, dat zijn de akelige beelden van de Wolf. Daar zullen we het eerst, vooral ik maar Richard Bos over hebben. Waar we afspreken dat we lekker tutoyeren hier rond tafel, doen. En we beginnen met de Amerika. Hoe vier de Aron de Wieken? Wat voor cijfer jouw stel Aron de Wieken en waarom? 7,5. Zo, dat is een mooi cijfer. En waarom? Ik streef altijd wel naar een 9, maar... Dus ik was net zo tevreden. Het ging zo snel voorbij. 4 avonden weg. 5 dagen werken, dus ja, dat vliegt zo voorbij. Maar het was een prima week. Iedereen gezond. Oh, wat maakt het nog een dikke voldoende dan? Nou, wat ik zeg, iedereen is gezond. Er is niks misgegaan. Dus, en we zitten hier, eind van de week. Wat was hier voor jou stel aan de week, Johanna? Doch zo'n jochen. Ja. Zo? Ja. En waarom? Door de snieën. De West daar zo vrolijk dat van? vind ik echt zo mooi. Ja, bij mij achter in de tuin lag echt een hele dikke laag sneeuw. Dus ik hoor eens... Nou, jen wens ik in mijn snowboots on en zo lekker toch dat vaske sneeuw hinnen. Ja, dat vind ik fantastisch. Daar wist wel heel vrolijk van. Ja. Wat voor jou, zie voor jou stel, Richard Bos? Ik ga er maar tussenin zitten, 8,5. 8,5. Ook ik een hele mooie voldane. En waarom? Nou, de sneeuw inderdaad voor mij ook vind ik altijd mooi. Tegelijkertijd mijn dochter die heeft een hele mooie presentatie gegeven op school. Het profielwerkstuk, dus daar ben ik trots op. Waar hoor ik wat? Over politie en drugs. Dat ging hartstikke mooi. En dat was de beste presentatie zelfs, begreep ik. Nou, dus dat is helemaal mooi. Daar word je als vader helemaal blij van. Ik maak VVD-gedachten er al in, of dat nog net? Die zit er wel een beetje in. Ja, zeker wel. En verder, in mijn werk is er eindelijk de wet over de versterking regie volkshuisvesting verschenen vanuit minister Keizer. Daar hebben we heel lang op moeten wachten. En het is goed dat die er nu is, want die kan ervoor zorgen dat die bouw van de woningen wat aangejaagd wordt. Dus al met al een hele goede week. Mooi man. Hele fijne, positieve week, Jerk Wol. Maar dan nog even naar Joert. Amerika, dat is mooi. Reed Kluit, Reed Lipstift. En Reed is natuurlijk ook de kleur van die partij en van de leefde. Ja. Wat had Joert die op Valentijnsdag? Gewerkt, verder niks. Nee? Geen romantiek? Nee, we zijn morgen is het onze trouwdag. Dus we doen niks met Valentijnsdag. Nooit. En morgen... Nee, nooit. En morgen zijn we 25 jaar getrouwd. Dus dat is wel een bijzondere dag. Ja, dank je. Dat is een heel speciale dag. Dus 14 februari doen we eigenlijk niet zoveel. 15 februari, wel grutfeest dan? Of? Nee, wij houden het even wat klein. Oké. Nou, vast gefeliciteerd. Johanna, doe nog wat moois in op Valentijnsdag? Nee, nog niet. Nog niet? Ik weet net of het de jong nog van komt, maar... dan wachten ze wel op de man, omdat hij wat wordt. Je weet het nooit, hè, of de verrassing komt of net. Maar er was niks in de petto? Nee.
Nee, ik ben iets te druk. En ik zit hier nou, hè, dus... Richard, bist u nog wel van de... Jazeker. Ja? Ik heb vanmorgen meteen een lief appje verstuurd naar mijn vriendin. Ja? Bij Latte, dus ze woont niet bij mij thuis. Oh ja? Dus, gelijk even blij verrast. En morgen gaan we het eten. Vandaag was alles al vol, hè? Alle restaurants zitten vol. Het was vooral hier aan tafel, die er niks van. Ja. Ik doe trouwens niks van, ja. Nee. Hoe de PvdA-spelers en de leefde en reed. Viel ik nog wel wat leefde bij de PvdA? Altijd, ja. Ik heb die liefde is nooit opgehouden. Nee. De leefde van de GroenLinks wat minder. Nee, weet je, dat wil ik toch echt rechtzetten. Het is niet dat ik geen liefde voor GroenLinks voel. Nee. Het is een linkse partij en natuurlijk voel ik daar zeker me door verbonden. Maar dat heb ik ook met een vriendin. En daar ben ik ook niet gelijk mee getrouwd. Dus dat is het. Dat is het. Meer ook niet. Er moest wel een beetje van dat frame aan, hè? Van een soort van anti-GroenLinks het lijkt alsof ik GroenLinks haat. Nee, absoluut niet. Maar daar is de Frieske Week ik voor, om dat even te herstellen. Ja, even te herstellen. Dat dingen. Nee, dat hebben deze gedaan. Maar we moeten wel even via de Sjen hoe die situatie op links en de PvdA en GroenLinks. Want even hoe de situatie op dit stuit. Had de Hoop kwam dik 2 weken geleden met het idee van een nieuwe partij. Na het pleidooi van De Hoop kwam Frans Timmermans nog weer met een soort vanzelfde plan van een nieuwe partij. Dus, komt er een nieuwe partij? Ja, ik dacht, jij zegt stand van zaken. Ik ben benieuwd of jij het weet. Nou, daar stel ik geen idee. Nee. Aan de ene kant willen ze samenwerken. Toen wilden ze fusie. Nu is het een nieuwe partij. 2 jaar geleden of 1,5 jaar geleden riep Lutz Jacobi van ga nou met een nieuwe beweging starten, samen op links. Die is toen vervloekt eigenlijk. Toen is ze bijna, inderdaad, bijna vervloekt. Wat zei ze zelf? Zelf zei ze iets zo verketterd. Ja. En nu komen zij daarmee. En nog, wat mij betreft, dus landelijk gezien, is er geen enkele basis. En dan denk ik, waarop bouw je dat? Wat is het fundament? Is dat de sociaaldemocratie die we hebben? Dat is het fundament. Mm-hmm. Wat ik alleen zie, is dat ze daarin boren. Maar ik zie niet dat ze daar iets op bouwen. Los zand. Voor mijn gevoel maken ze zelfs iets kapot. Je vroeg net van, moet er een nieuwe partij op links komen? Weet je, dat moet niet doel op zich zijn. Doel op zich moet zijn, wat wil je bereiken? En wie ben je? Waar sta je voor? En wat wil je bereiken? En dat hoor ik niet. Ik hoor alleen een beetje dit, een beetje dat. En laten we samen, dan zijn we groter. Ik denk, wat heeft de kiezer daaraan dat jij groter wordt? Als hij niet weet welk fundament, waar bouw jij dat op? En wat mij betreft is dat de sociaaldemocratie. En dat mis ik in het hele verhaal. Als er nou een nieuwe partij is, gestoeld op de sociaaldemocratie, vind ik prima. Ja. Kom maar. Nou, ga je dus een mogelijke nieuwe partij van De Hoop of Frans Timmermans. Je hebt nou PvdA, GroenLinks. Maar je haalt nog Rood Vooruit. Dat is geen partij. Nee, oké. Hast er wel eens verjet, Richard? Rood Vooruit? Nee. Nee? Johanna Dovo? Nee, kan je zeggen net. Nee, nou, lees het maar even uit. Dat is geen nieuwe partij, maar wat is dat wel? Dat is gewoon een discussieplatform binnen de Partij van de Arbeid. Ja. Ik denk, ik hoor vaak, ik weet niet hoe het in andere partijen is, maar dat wij wel heel kritisch naar elkaar zijn. Dat wij meest oneens met elkaar zijn. En niet zozeer dat we niet verder willen, maar om beter te worden. En ik weet niet beter dan dat je in de Partij van de Arbeid of in de hele sociaaldemocratie, dat je altijd heel kritisch bent naar wat je doet, wat je gedaan hebt, wat je bereikt. En maar nog even waarom bij dat Rood Vooruit? Want je hebt Rood Vooruit. Sneun een bijeenkomst, een oude sneun in Utrecht, waar al je prominenten, Lutz Jacobi weer erbij, Art Melkert, Gerda Verbeet, Abu Talib, er nog West? Nee, Abu Talib niet, wel Job Cohen. Ja. Daar waren wat. Al die rare witte man, Jerk wel. Ja, er waren zeker oude witte mannen, ja. Maar wat kwam er nou uit? Ja, kijk, wat eruit kwam is dat je met elkaar het hebt van wat is sociaaldemocratie en wat betekent dat voor de toekomst. En dat is nou precies wat wij missen binnen de Partij van de Arbeid, dat we het daarover hebben. En dan kun je zeggen van, we hebben het er niet over en we gaan samen dan met GroenLinks, dan met die. Nee, wij zeggen laten we gewoon eerst even ons beraden van wat dat voor ons betekent. En dat hebben we. Dat proberen we te doen. Dus wat mij betreft hoeft er geen nieuwe partij te zijn. Als er mensen zijn die graag een nieuwe partij willen, succes. Maar laat ons met rust. Is die nou duidelijk, Johanna, wat Rood Vooruit is? Nou, nog net heel dol. Maar ik denk de hele tijd van, maar hoe zul je hem dat dan ompakken? Want hoe rap ken je hem dat dan dwan? Dat je hem echt weet van weet je hem heen willen? Ja, want dat is het hele probleem. Moet dat rap? Nou ja, wat is je antwoord op rechts?
Ja, wat is het antwoord op rechts is wat mij betreft niet zozeer in het Wild Westen gaan fuseren en alsmaar proberen groter te worden. Want wij hebben, helaas kreeg ik gelijk, de GroenLinks Partij van de Arbeid is de enige oppositiepartij die geen enkele zetel wint in de peilingen. Dus dat is niet wat de kiezer wil. Het gaat er niet zozeer om wat ik wil, maar het is niet wat de kiezer wil. Dus nu bedenken we een nieuwe partij. Maar de basis ontbreekt. En wat wij willen is dat we naar de basis teruggaan. En als het aan mij ligt, en ik kan alleen maar voor mezelf spreken, als dat betekent dat wij nog 4 jaar in de oppositie zitten we nog 4 jaar in de oppositie. Nou, zie het CDA. Zijn die gaan fuseren met SGP of ChristenUnie of zo? Nee, die stijgen nou in de peilingen. En die stijgen in de peilingen. Dus beraad je even waar je staat. Wat wil de kiezer? Waar heb je de kiezer verlaten? Want de kiezer verlaat jou, maar jij verlaat blijkbaar ook de kiezer. En ik zou daar graag de discussie over willen hebben. Wel lekker, denk ik, als VVD en onder de achterkant om dit samen te jaren. Nou, het is smuggelen. Ja? Want, ik snap het ook niet helemaal. Want ik snap wel dat je terug wilt naar die basis. Hè. Waar sta je voor? Dat is heel belangrijk. Maar tegelijkertijd, die stappen die zijn al lang gezet. GroenLinks PvdA is 1 club in de Tweede Kamer, in de Eerste Kamer. De mensen thuis weten inmiddels al niet beter. Als je nu weer uit elkaar gaat of anders is, dan wordt het helemaal niks meer. Dus je moet nu doorpakken en gelijk een nieuwe beweging starten. En of die dan rood heet of groen of groen-rood, dat laat ik aan jullie. Maar voor de kiezers moet je nu doorpakken. Dit is een logische volgende stap. En ik hoor ook in de praktijk, ik werk vaak in de Tweede Kamer, spreek die mensen. Ja, het gaat eigenlijk best aardig in die fractie samen. Dus die verschillen van grondslag, dat valt best mee. In de peilingen net staat bijzonder. Peilingen is wat anders, maar peilingen zijn palingen. Hè? Dus, zo, oké. Nee, en ik zeg ook niet, wij werken ook al jaren goed met GroenLinks. Dus ook al zou ik nu... Daar gaat het niet om. Maar dat advies om toch te batsen naar je beweging? Ik snap dat VVD dat zegt als wij lekker zo klein blijven. Dat zou ik ook zeggen. Want ik zie niet dat wij groeien. Links groeit niet. Wij vreten alleen elkaar op. En dus, wat zei je? Misschien komt dat 30 omdat er maar net een goede nijbeweging komt op links. Nou, weet je, laten we over een paar jaar zitten en ik hoop oprecht dat ik dan ongelijk heb. De arrogantie van de macht, een volslijn onderwerp. Zo neemt Paul Schut de komst van 300 Oekraïners naar Friesland. Het idee is om 300 Oekraïners op te vangen in het voormalige gebouw van Woodbroekers. Daar werd je de jongeren zitten. Dit gaat om het plak Kwarte Hemmen in de buurt van Beetsweg. Die mensen zijn welkom, zegt Schut namens de bewoners, maar het gaat ons om de manier waarop en de hoeveelheid. Had hij een punt, Johanna? Dat denk ik wel, want het gaat wel om 300 Oekraïners. En het dorp Kwarte-Hem, ja, hoe groot is het? 120. Nou, dat bedoel ik. Dus het dorp Kwarte-Hem gaat van 120 naar 420. Kunnen we stellen dat dat te vol is? Ja, dat denk ik wel. Aan de andere kant, Rolf, is het ook wel zo dat we hebben ook bij ons in de gemeente in Nijelpa hebben we er ook een situatie gehad waar heel veel Oekraïners bij elkaar midden in het dorp zijn gehuisvest. En er waren ook heel veel zorgen over. Want dat zijn er ook echt tientallen gelijk. En nou ja, het is niet honderdtallen. Maar die zorgen die bleken uiteindelijk niet terecht. Er is eigenlijk geen wankelang meer over. Het is wel belangrijk dat je aan de voorkant de mensen die daar wonen, de omwonenden, het dorp, heel goed meeneemt. En het kan zeker, ja. Dat is wel barmhartig van een VVD. Zeker, maar ik ben ook een vrij linkse VVD. Ja, echt hier? Ja. Oké. Ja. 3 weken wie het al chaos in de rie van Heerenveen door de komst van een mogelijk AZC. Dat gaat nou net terug. We hadden toch gewoon in de rie van Jouwert, West-Ookies, is Amerika, hoe de opvang bij de Vleenbasis. En die dokken weer zelfs een coalitiebreuk in de AZC. Hoe kan het toch dat er zoveel doggers rondom opvang van Oekraïners en asielziekers? Hebben we daar een enig idee van? Wie is de leidster? Ja, ik begin te lachen omdat ik denk, moet ik hier een college over vooroordelen, stereotypen houden? Nou, ik denk dat dat... Dat is bijna niet te doen, bedoel je? Nee, dat is bijna niet te doen. Nee. Kijk, alles wat van buiten komt, of dat nou een dorp verderop is, of nog verder, is eng. Dat is, en als je overspoeld wordt, zoals zij dat ervaren, dan is dat nog enger. Want het verandert. Het verandert je straat, het verandert je dorp, het verandert je hele dynamiek. Ik begrijp die zorg wel. Angst voor verandering. Angst voor verandering, ja. En onbekende. De linkse VVD knikt ja. Ja, maar dat is ook zo, want je bent gewend met elkaar te wonen en er komen ineens al die vreemden bij. En ja, daarom is het zo belangrijk dat je met ze in gesprek bent, dat je weet wat er speelt, dat je mensen erbij betrekt. Als het niet gebeurt, ja, dan blijft dat, hè? Dat gevoel van die angst en die zorg. Nou ja, daar hebben we het straks misschien ook nog wel over. Ja. Maar je hebt een AZC in West-Stellingwerf. En in een F-stam plak je aan onze statushouders. Neem je verantwoordelijkheid dan net?
Omdat wij nemen wel verantwoordelijkheid in die zin dat we statushouders gewoon huisvesten. Maar er zijn te weinig woningen. Ja. En er moet meer gebouwd worden. Daar zijn we hard mee aan het werk in de gemeente. Maar in de tussentijd zitten statushouders bij ons in chalets. Van de Valk ook. En Van der Valk zitten ze ook. Ja. Ja. Ja, is dat, maar ja, dat was jullie verdogen net om die Sivus per gemeente. Nee, dat is de bouw blijft achter. En daar wordt nu een inhaalslag gemaakt. Ook in de Lindenwijk, waar we nu aan het bouwen zijn in Wolfga. Daar komen heel veel sociale huurwoningen ook bij. Nou, en zo probeer je dat een beetje bij te werken. Dat er weer mensen door kunnen stromen. Ja. Maar dat is natuurlijk niet alleen voor de statushouders. Dat moet ook voor je eigen jeugd en voor mensen, de starters, ouderen die een plekje willen in het dorp. Net alleen nog dus dat maakt het extra wrang. Hè. De wachtlijsten zijn er gewoon, zelfs in Wolfga. Dus er moet echt flink doorgebouwd worden. Ja, en nou waarom naar Quattenhemmen, waar dus 120 mensen wenjen, waar dus 300 asielziekers bijkomen, of Oekraïners in dit geval. Kun je stellen dat het dan eigenlijk, wat er bij het al die worden is, dat te vol is? Ja. Kunnen we dan eigenlijk stellen dat het bizar is dat een gemeente daar dan maar akkoord gaat? Ja, maar dit is wel een plak, een mogelijkheid. Dus ik kan me wel vaststellen dat dit dan een eerste gedachte is van je kinderen die mensen onderbrocht worden. Dus het is ook heel dreig, want waar moet je die mensen een goed onderkomen aan? Dan komt ze al gauw uit bij een leeg hotel of nou ja, zoals Woedbroekers is wel een locatie, weet je, best wel een soort mensen kwijt kunnen. Want die instroom van Oekraïners, dat gaat tro. Dus je moet het ergens, maar die mensen ergens nooit aan. Ja, en de PV neemt het dan een crisis. Dus dan denk ik, nou, zou misschien een goede nieuwe asielwet, zou dat misschien helpen, denk je? Een goeie, zeiden ze. Ja. Ja, nou ja, ik doel natuurlijk op de plannen van minister Faber. Van asiel en immigratie. Haar plannen binnen toch de Raad van State van tafel veegt. Ze zullen net effectief wijzen, lastig u te vieren. En dat zorgt je van een ongelijke behandeling. Mirka, hast je het idee dat minister Faber dit serieus neemt? Ja, ik geloof echt wel dat zij het serieus... Wat bedoel je, de uitspraak van de Raad van State of haar eigen plannen? Ja. Nou, ik denk dat ze haar eigen plan wel serieus neemt. Maar inderdaad, de uitspraak van de Raad van State. Of nee, dat is duidelijk dat ze dat niet serieus neemt. Nee. Want ze gaan daar zo mee door. En zonder te zeggen, oké, wij willen door. Maar we nemen dit wel heel serieus. En ik hoor dat niet. En ik vind dat wel... los van de inhoud van wat Raad van State zegt, maar het is wel een instituut dat wij samen hebben, onze democratie waarborgt. Dat advies moet je wel serieus nemen. En ik vind, als je dat dan niet serieus neemt, nou, ik maak me daar wel zorgen om, hoor. Nou, ja. Ja, nou, ik zie regelmatig wetsvoorstellen langskomen in mijn werk. En hoe vaak het advies van de Raad van State niet genegeerd wordt door de politiek, is echt bizar vaak. En dat gebeurt hier dus ook. Ja. Ze willen gewoon iets en dat wordt geregeld. En daar zitten problemen bij. De uitvoering is ingewikkeld. Ja. Maar de politiek wil het en dus gebeurt het. En dan schuiven we door naar het volgende kabinet. En die moet dat dan terugtrekken. Ja, dit is, ik zou bijna zeggen onbehoorlijk bestuur. Maar het gebeurt wel vaker. Ja, dat gebeurt heel vaak. Dus dat gebeurt wel vaak dat dus niet goed verloopt. Ja. Dat zien we nu ook. Ja. Dat zien we gewoon. En als we dat blijven negeren... Dan denk ik, waarvoor hebben we dan Raad van State? Zou het kabinet hier nog gevallen in, denk je hem? Zou zomaar kunnen. Het zei Geert Wilders toch van Wol? Ja, als de NSC net doet. Ja. En dat is het plan net zodanig uitvierd willen kennen. Dan is dit het punt om... Er mag geen millimeter aan veranderd worden, dat begreep ik van Geert Wilders. Ik ben heel erg benieuwd in hij hem daar onhouden zal en hoe dat trof pak ik in. Ben je in de kleer voor? Zeker. Een bak mayonaise. Ja, elke week nemen we een bak mayonaise terug. Het nijs van uw website omroepfriesland.nl en uw app. Vriendenwieken ziet hier uw collega Onno Valkena aan tafel. Provinciale steden van Friesland komen deze mannen net bij elkaar, vertelde hij toen al. Bij gebrek aan voorstellen van het college van deputaire steden had het Friese parlement de geerkomst van deze mannen skrast. Ik is het twijfelachtig of de geerkomst van maart wel trok is, want op die werklist zit nou dan nog maar 1 hamberpunt. Nou even de vraag, hoe vaak vergaderen jullie in de Weststellingen werven? Dan bent de fractievoorzitter van de VVD daar. 1 keer in de maand hebben we raadsvergadering en 1 keer ter voorbereiding daarop hebben we commissievergadering. En dat is nog nooit net trok? Commissievergadering is wel eens afgelast wegens precies te weinig onderwerpen. Ja, oké. Maar elke maand minimaal 1 keer kom je in bij elkaar. Ja, of het algemeen wel. Ja. En in jouw het ja, soms ook 2 keer. Ja, wij nemen uw vergadering bij de omroep. Ik heel serieus, Johanna. Zeker. Maar hoe is dit? Kun je hem dit voorstellen? Het gaat natuurlijk niet om dat je vergadert om het vergaderen. Het gaat erom dat je werk verzet waarover besluiten genomen worden voor je provincie of voor je gemeente. Ja. En ik kan me niet voorstellen dat er geen werk ligt. Of onze staten krijgen aan het eind van het jaar heel druk. Dat kan natuurlijk ook. Ja, dat vrees ik ook een beetje. Dat zie ik in onze gemeente ook af en toe. Hè. Dan wordt er gewoon heel veel voorbereid en aan werk verzet. Maar dat is toch niet klaar voor besluitvorming.
En dan schuift het dus wat door. Of er is wat vertraging op de lijn. Ja, en dan heb je af en toe een maand of 2 maanden dat het rustig is. En kijk, dat kan. Alleen ik ben bang dat er heel veel wegbezuinigd is. Heel veel geschrapt. Niks is meer de taak van de provincie. Ja, wat blijft er dan over? Maar kun je spreken van amateurisme van de steden? Nou, Nee. Dat ben ik nou bij te vol. nee, dat gaat wat snel. Oh, hoe nemen we het dan, Johanna? Oeh, dat vind ik een lastige vraag. Oh, Ja, een ik denk dat ze mooie. eigenlijk zelfs het heel dreig vinden van waar beginnen we? Wat pakken we op? Binnen zoveel de zaken die ten groenslag lezen. Geen keuzes maken kunnen. Ja, misschien Ja, maar is dat uitgezocht? Is er gevraagd? Want voor hetzelfde is er heel veel ziekte binnen het ambtelijk apparaat. De griep eerst. Ja, dat kan. Nou, nog een aanname. Ik geloof net dat het daar al uit. Maar Oké. dan maar we misschien, we zijn een teaser, volgende week op bij Bronco. Oké. Nou, maar het speelt wel vaak. Hoor. Bij ons Ja, ook, dat nou ja, dat ambtenaren kan. gewoon of een Tuurlijk. nieuwe baan hebben of ziek of anderszins. En er zijn natuurlijk niet zo heel veel op een gemeente bijvoorbeeld niet zo heel veel ambtenaren die elkaar kunnen vervangen op specifieke dossiers. Dus dan duurt het even wat langer. Provincie is wel volle grutter natuurlijk dan kwamen. Ja, maar ook daar zijn niet heel veel ambtenaren hoor. Oké. Mooi dat je het van de provincie opnemen. De groep jongeren die het anticonceptiebroek het hele onderwerp wordt heel veel liedser. Dat op uit onderzoek uit 2023 van Rutgers, SOA AIDS Nederland en de GGD Friesland onder goed 900 Friese jongeren. De grootste reden dat jongeren geen anticonceptiebroeken is dat ze geen hormonen innemen willen. Maar ik condoomgebroek neemt daar. Ik lees dat van hem aan. Ik schrok er wel een beetje van. Hij je hem dat ik? Ja. Nou ja, Oh. ik wist het wel een beetje. Dat het al, dit is al een trend die al een paar jaar terugzet. Dus ja. Hebben we een idee hoe het komt? Ja, wat er zijn wordt is dat zij net dus die hormonen meer in haar lichaam hebben willen. Dat er wel een soort... Gewoon van onder oren de pil. Ja, Spiraal, zo ik wil het. dat er een aversie in is. Influencers die zijn laten van het is beter om het zonder hormoon te doen en op oren wijzen dan te zijn van hoe je cyclus werkt. Dus ik nog zei dat ze condoomgebroek net noffelijk vinden. Dus daar binnen ze een beetje kleer mee, deze generatie op een of andere manier. Makkelijk. Ja, ik denk dat het ook dat het helemaal niet verkeerd is dat wij vraagtekens stellen bij is het goed dat de anticonceptie alleen door vrouwen ingenomen wordt. Dus ja, daar kom ik dan weer bij mijn feministische inhaalslag. Waarom moeten vrouwen daar? Waarom is er geen pil voor de man? Ja. Dus dat De linkse VVD is daar ik maar eens. dat de discussie is over anticonceptie onder jongeren en dat je dat niet meer doet, dat juich ik van harte toe. Maar ik denk ook dat wij dat wat negeren. Dat jongeren dat niet meer willen. Die zijn zich steeds meer van bewust wat je inneemt. We moeten geen chocola, geen suikers, dat is slecht voor je hormonen. Maar wel anticonceptie. Dus waar ik me wel zorgen over maak, is dat jongeren steeds conservatiever worden in de vorm van nee, ik wil niks, ik doe het alleen zo. En dat er dan, je ziet ook zelfs dat de abortuscijfers ook toenemen. En daar maak ik me zorgen over. Ook dat het thuis, hier wordt ook gezegd, moet het in het onderwijs. Ja, helaas wel. Maar eigenlijk hoort de seksuele voorlichting primair thuis. En dat we dat... Net op squallen? Sorry? Net op squallen? Ja, van mij ook op school hoor. Op school mag het wat klinischer zijn en thuis hoort het over het gevoel te gaan, over hoe je het gaat en niet het wegzwijgen, dan is het er maar niet. Ga je met het thuis hoor? Ik weet het ben je van leeftijd hebben? 11 en 16. Oh ja. Dus, Geet het thuis hoor? Nou, niet heel vaak moet ik nee, zeggen. Nee. Oh, en wat vind je daarvan? Mag dat misschien beter? Of ik wil net alle privézaken van jou praten. Het is ook heel vaak iets wat moeder en dochter met elkaar bespreken, merk ik. Ook bij vrienden. Ouderwets. Ja, maar dat is ook net met die gedachte van wel of niet mannen die anticonceptie gebruiken. Ja, dat is ook ouderwets. Maar het is wel terecht dat die vraag gesteld wordt. Dat mannen hebben daar ook een rol in. Ja. Gaan we hier nou nog een ding zetten hier bij de Frieske Weekend? Toch misschien een parteer met jou bij? Nou, wie weet. Ja? Nou, ik zeg het even, ze luisteren mee natuurlijk, hè? Ja, mijn zoon zei, nee mama, dit kwam in het nieuws. Nee, begin daar maar niet over. Ah. Kijk, wat we onderschatten is dat zij heel veel zelf zien. In onze tijd was dat niet zo. Ja, in het boekje of als je stiekem ergens bij iemand thuis was en dan zo'n cassetteband of wat dan ook. Ik heb hem online gewoon een condoom op bed, voor het eerst natuurlijk Famke mijn naam. Ik vind dat ik heel gewoon eerlijk zijn, maar... je hebt zo maar luister, nee, dat niet. Maar wat je legt een condoom neer en dan. Maar het uitleggen waarom je dat doet, waarvoor je het doet. En daar gaat er werd wel bij verteld dat hij net om de uitlaat van de leraar maakt. Nee. En ook niet op de banaan laten. Nee. Hey, het is er 4. De vraag uit Den Haag. De Eerste Kamer behandelt op dit moment de begrotingen. Nou, dat is een behoorlijk rommeltje geworden. In een heel laat stadium
werden bezuinigingen op de begroting van onderwijs terecht teruggedraaid, maar over de schutting gegooid naar de VWS-begroting. En daar ben ik nu mee bezig. En we kregen afgelopen vrijdag nog een brief van de minister dat haar probleem op de begroting opgelost wordt met een boekhoudkundige truc. Wat vindt het Forum daar nou van? Moeten we nou akkoord gaan met dit soort trucs om de rijksbegroting sluitend te krijgen? De vraag van Den Haag komt deze keer van Hetty Jansen, eerste Kamerlid van de PvdA. Ze hadden toen de begrutingen. Dat is een puinhoop, zei ze. Ze hadden al een herenakkoord over het net teruggaan van de btw-verheging. Maar nu zei de PVV dat ze toch weer overwagen om de btw wolwer te verhegen op eigenlijk sport en cultuur. Wat vies je ervan, Richard? Het is een beetje een zootje, hè? En een zoop ook, om maar zo te zeggen. Ja, de begroting hoort natuurlijk eigenlijk al voor de jaarwisseling allemaal rond te zijn. Zowel de Tweede als de Eerste Kamer. Maar goed, uiteindelijk gaat het om het belastingplan. Dat is het belangrijkste wat ze in ieder geval de Eerste Kamer voor de jaarwisseling rond moet hebben. Want anders kan de Belastingdienst niet aan het werk. Dat is afgetikt, toch? Dat is allemaal afgetikt. Met die opmerking net van die reparatie, die komt nog. Ja, en de vraag is nu, komt die wel of niet? Het is in ieder geval een rommeltje, omdat want de VWS kreeg nu de brokstukken van de onderwijsbegroting, omdat zij daar ineens geld moesten toeleggen. Nou, dan is dit een oplossing voor de time being, zoals dat zo mooi heet in het Frans. Maar ja, het is natuurlijk niet chic. Het hoort gewoon netjes voor de jaarwisseling geregeld te zijn. En dit is een manier om het te doen. Ja, maar het zijn pleisters plakken. En dat, uiteindelijk gaat dat stinkende wonden geven, vermoed ik. Want als de PVV nu al terugkomt op die eerdere afspraak, dan wordt het is weer een andere reden om straks met een kabinetsprobleem opgezadeld te zitten. We beginnen over de wolf. In het land bij Nijwanne binnen deze week 89 derde skip ontroffen. In de eerste weken van januari ging 69 skip deer bij 4 verschillende ongevallen. Naar alle gedachten van wolven, want dat moet toch wel bewezen worden. In 2024 ging het om 100 sontje ongevallen en 430 derde bisten. Richard Bos, du bist fractievoorzitter van de VVD in de gemeente West-Stellingwerf. En dan maakt hij je zwaarder door. Waarom? Nou, ik maak me er vooral zorgen om enerzijds het leed wat die schapen en honden en veulens wordt aangedaan. Dat is de ene kant. En aan de andere kant is het vooral ook wat de mensen ervaren. Het leven verandert erdoor. Waar je vroeger gewoon op de fiets naar de bridgeavond ging of naar school als kind. Dat je je hond uitliet in het bos. Zorgeloos eigenlijk, genieten van de natuur. Loopt iedereen nu toch een beetje op zijn qui-vive van zit die wolf hier? Kan ik hier wel lopen? Kinderen gaan maar niet meer op de fiets naar school. We brengen je wel. Ouderen die niet meer in huis uitkomen omdat ze bang zijn dat ze van de fiets worden getrokken. De mensen hebben er dus echt zorgen over en angst. En daar maak ik me ook zorgen. Ja, dat bij ons in de Stellingwerven rond de Drents-Friese Wold, waar de wolf dus echt heel veel zit. Daar zie je die zorgen toenemen en die angst ook bij bewoners. Ja, maar stel er les van als naar de Brits Cup, takrust, Mirka? Nee, dat hebben we nog niet. We hebben in Leeuwarden nog geen... Nee, snap ik. Jou wordt de wolf. Nou, geen Ljouwert de wolf in Ljouwert, nee. Door Maxi Zwargen, Richard, maar wil ik even zien wat ze nou over het algemeen in Friesland ervan vinden. Even iermoeien. Wat vind je van de wolf? De wolf, daar heb ik nog net zoveel met te krijgen. Hoor. Als die wolf in het land is bij de schapen, dan vind ik wel dat de boer daar enigszins tegen mag optreden. Ja, volgens mij is ook het probleem sowieso dat die boeren hele slechte vergoeding krijgen per dood dier, toch? Dus dat ze echt gewoon verlies maken. Ik kan wel zeggen schiet maar af, maar dat meen ik ook weer niet. De ruimte voor de wolf is heel mooi. Maar ook is er die ruimte wel daadwerkelijk hier aanwezig? Die wolven die schieten me nou denk ik nog van Reuzek eerst. Wie stiet dan voorop, de mens of de wolf? Ja, maar ik denk ook wel weer dat de wolf belangrijk is voor de natuur, voor de mens. Omdat hij bepaalde populaties in toom kan houden wat weer goed kan zijn voor de natuur en dus ook weer voor de mens. Ja, terug naar Duitsland. Ja. Dan kun je zich net Samadel zetten, toch? Nee, maar daar komen ze wel vandaan. En we zeggen, ja, we hebben jaren tegen kunnen houden en nou ben je hier en gaat het niet goed. Ja, het lijkt me ook heel lastig, want als je als boer of als je dieren hebt, dan geef je natuurlijk altijd wel om je dieren in de veiligheid van. Mensen durven hun kinderen op die paden ook niet meer alleen naar school te laten fietsen. Daar kan ik me wel iets bij voorstellen, dat zou ik zelf ook niet doen. Een hoen van u die had je ooit een keer een otter aangevallen. Dus, dus eigenlijk me wel passen voor je hoen? Ja, ik denk het al. Ja, ik denk het al. Ja, de vraag is volgens mij net of een otter gevaarlijk is dan een wolf. Ben je zelf wel eens in de wolf? Nee, zelf niet. Maar ik heb mijn broer bijvoorbeeld, die is boer in Oost-Stellingwerf. En die ziet hem regelmatig in het land lopen.
Die kent ook al die schapenhouders die daarmee te maken hebben. En als je dan die verhalen hoort en die beelden daarvan ziet... hoe gruwelijk die wolf tekeer is gegaan... dan denk ik, daar is geen plek voor. Nee. Wat is dan de oplossing? Afzitten? Nou ja, dat mag niet, geloof ik. Hè? Nee. Ik begrijp dat het af en toe wel gebeurt. Maar dat wordt wel gestroopt ook, lees ik wel. En ik snap ook wel dat mensen... mensen die dat zelf dienen hebben? Of via? Of van horen zeggen? Van horen zeggen, maar ik weet niet wie of wat. Maar het gebeurt en ik snap dat ook wel. Want het beest veroorzaakt zoveel ellende bij die boeren. Maar ook bij gewoon mensen met een hond bijvoorbeeld. Die is aangevallen in Zandhuizen. Dat wil je allemaal niet. En dat moeten ze ophouden. En in die zin is het goed dat die wolf nu minder beschermd gaat worden vanuit Europa. Maar dan snap je wel dat een wolf arsketten wordt. Waarom? Nou, omdat hij nogal overlast veroorzaakt, om het heel netjes te zeggen. Hij vreet al die schapen aan en veulens en honden. En straks is een kind een keer aan de beurt. Nou, dan is het snel klaar, denk ik, in Nederland. Maar moet het zover komen? Is dat realistisch, die angst dat ze bij of mensen ontvallen? Ja, denk ik wel. Normaal gesproken is een wolf schuw, maar hij wordt steeds minder schuw in Nederland. En trekt ook naar mensen toe. Je ziet hem ook in de dorpen rondlopen nu. En er komt een moment dat hij, zoals hij die schapen pakt, pakt hij misschien ook een keer een kind van de fiets of van een hond waar je mee aan het wandelen bent. Dat gebeurt al. Dus dat is niet wat wij willen. En de wolf was hier weg. Hij was hier vroeger wel. Toen was er ook ruimte en er woonden er niet zoveel mensen. Maar dat is allemaal anders. Hij is hier weg en de ruimte is er niet meer. We zijn veel te dicht bevolkt. We hebben daar ook andere dieren. Die wolf die is een nieuwe, vreemde eend in de bijt, zou ik maar zeggen. En die veroorzaakt alleen maar ellende. Dus wat mij betreft kan die het land uit. Dus als Geert iets wil, dan moet hij de wolf maar uitzetten. De wolf, oké. Wat vind je hiermee van? Ja, dus juist wel dat dit gewoon geen houdbare situatie meer is. Als elke keer die skippenhouders just en die binnen van slag van het feit dat er weer een keppelskier pakt is. Ja, wat moet je nog in die meesten zezen, toch? Maar dat is natuurlijk de angst van de boer en zijn skiep. En de angst van de meesk van de wolf. Maar hoe realistisch is die angst van de meesk van de wolf? Ja, en volgens mij is het toch al ergens bad in Nederland. Dat een Lietsbern ergens in de buurt van in de provincie Utrecht. Ja, één keer zoent de wolf, zo'n 2018, waarom is een famke min of meer onval. Dat is het, ja. Maar goed, dan is het één wolf. En straks is de roedel van 5, 6. En die omsingelen, dan zeg het maar. Ja. Dan wil je niet weten wat er dan gebeurt. Dus vandaar moeten we daar tegen optreden. Ja, maar we dan met de wolf rekening houden met de meesk of de meesk met de wolf? Ja, ik denk dat de mens met de wolf rekening moet houden. Maar dat rekening houden is wel een ruim begrip. Dus ik vroeg me alleen af, weten jullie, hoe is die verdwenen uit Nederland? Was hier ooit... Al die research die ik denk... 150 jaar is hij vertrokken, dat weet ik wel. En hij is naar 150 jaar... Hij werd vroeger ook veel op gejaagd. Ja. En dat is de belangrijkste reden, denk ik, dat hij 17e, 18e eeuw hier is uitgestorven. Volgens mij vooral door landbouw en verstedelijking. Precies, ook de landbouw en verstedelijking, dat hij steeds minder ruimte kreeg. Ja. En omdat de natuur beter hersteld is in Nederland, komt hij nou weer om. En dat is dus een goed teken van de natuur. Ja, dus heb je stil, misschien is het leidje. Ik wou zeggen, dan kunnen we nu de stikstofdiscussie beginnen. Hè? Dat is dus ook niks voor nodig. Hè? Het is dus goed met de natuur. Ja, zo kun je alle kanten natuurlijk wel opgaan. Maar die wolf is gewoon een beest wat hier niet meer hoort. En die moet het land uit. Die moet gewoon helemaal fot? Ja. Oké. Wat kunnen we dan de boeren bieden om hun beter bescherming te laten zien, die wolf, zolang je er nog wel is? Voorlopig kun je nog niet zoveel, hè? Want je zit met die beschermde status, die zeer beschermde status. Nou, die wordt wel iets minder. En dan is de vraag, mag je hem dan wel schieten of niet op een gegeven moment? En als die overlast veroorzaakt, dat is een mooi woord voor een probleemwolf is het, geloof ik. Dan mag het wel. En dat moet kunnen, denk ik. Maar tot die tijd mag je niet zoveel. En dan moet je dus zorgen dat die boeren ontzorgd worden. Dat er dus flink geld is om die hekken dan maar te plaatsen. Ja, maar dat geld is er, zag ik. Vandaag in de Leeuwarden Courant stond dat de provincie daar meer voor moet zorgen. Ja. Minister Wiersma, dat er ook Europese potjes zijn. Alleen geld is er, maar er moeten ook mensen zijn om dat te plaatsen. En heel veel schapenhouders die gaan regelmatig wisselen die schapen van land. Dus iedere keer moet dat hele hekwerk weer afgebroken worden en opgezet worden. Is dat realistisch of kan dat eigenlijk net? Okay. Nou, voor dat soort schapenhouders is dat niet realistisch. Niet te doen? Nee. Want dan ben je te vol... het is gewoon praktisch onuitvoerbaar. Ja. Dus kun je dan eigenlijk een conclusie loeken dat hij is net zo volle is of haast neer om de boer vast te beschermen met de wolf?
Op dit moment is dat niet heel veel. Ja, goed, je hebt dus die hekken en je hebt mogelijkheden om met speciale honden, geloof ik, nog tussen te laten lopen. Ik hoorde in Appelscha is ook een schapenhouder die heeft met stroomdraden en geluidjes en geur probeert hij die wolf weg te houden. En dat schijnt succesvol te zijn, maar hij wilde niet zoveel over zeggen, geloof ik, wat het geheim is. En zo moet je dan toch maar proberen om dat eerst wat in toom te houden. Maar ja, zolang die wolf er is, die blijft gewoon voor de pret blijft die beesten aanvallen en doden. Ja, en dat moeten we echt zo snel mogelijk zien te stoppen. Dus wat mij betreft moet er veel haast gemaakt worden met die afschaling van de beschermde status. Ja, maar nou had het ik voordeel dat de wolf hier is in Zuid-Natuurmonumenten. Deed jij dan Jonet hoor? Hoe kan dat? Is dat dan van minder belang? Nou ja, voordelen zullen dan zijn dat het een dier is wat hier lang niet is geweest. En wat dan in de sprookjes, om even terug te komen op het begin, wel een fenomeen is. Hè. De wolf is toch een dier wat dat is spannend ook. Maar hij heeft hier niks te zoeken. En, als je natuurmonumenten jouwt omdat de wolf er waarom kwam, is dat heel goed is dat de natuur weer hersteld is. En dat het goed is dat hij de bloot vanwege de biodiversiteit van het land. En dat het ook goed is voor de stand van herten, reeën, et cetera. Noem maar op. Ja, dat is een manier om ernaar te kijken. Kijk, hij was er natuurlijk heel lang niet. En toen ging het ook goed met de biodiversiteit. En hij heeft geen vijanden. Hè? Dat is het probleem. Geen natuurlijke vijanden. Geen natuurlijke vijanden. De mens is misschien een vijand voor hem. Maar de natuurlijke vijanden heeft hij niet. Dus we gaan zien als er niks gebeurt. En dat is nu. Dat die verder uitdijt. Hè? Die koppels die groeien. Dus we hebben steeds grotere roedels. En dus ook steeds meer schapen die aangevallen worden. En op een gegeven moment dus waarschijnlijk ook andere mensen. Of mensen die aangevallen gaan worden. Ja, en daar zit ik niet op te wachten. Nee, natuurlijk. Waar hoort je bij? Zo dan? Hoe short die weekend eruit, Mirka? Ik heb al net verklapt, morgen even. Ja. Klein feestje. Klein feestje. Klein feestje, wij zijn net u doen. Nee. Kom maar naar het Balkanrestaurant in Drachten. Oh. En daar zullen we zitten. Ja, dat is het enige Balkanrestaurant in Friesland. Dan kom ik in Wolven. Nog... Nee, die doen we op de spits. Ja, wou ik zeggen, die doen we op de spits. Ja. Moet je maar eens vragen hoe ze dat doen. Nee, dat en ik hoop even woensdag wat bij te slapen. Oh, dat is fijn. Johanna? Ik zit op vakantie, dus ik moet even mijn koffer inpakken en dat soort van zaken. Dus dankjewel. Heerlijk, geniet ervan. Richard? Ja, ik ga lekker rustig weekend aan, lekker uit eten nog met mijn vriendin en met de hond te wandelen, toch maar in de natuur. We durven het nog net, maar overdag hoor, niet in het schemer. En wild eten dan? Ja, lekker. Ja. Richard Bos, bedankt. Johanna Brinkman en Mirka Antolefiets, bedankt. Volgende week weer verzels weer, maar een nieuwe Frieske week. Hoi.